Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Neisa Scopicenia, kandidaat voor de post van minister van Economische Ontwikkeling, is boos op de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Ze heeft de bank en in het bijzonder waarnemend president Leila Matroos-Lasten aangeklaagd. Ook heeft de kandidaat-minister gedreigd met aangifte en eist tot een schadevergoeding. Ze is boos dat de bank een memorandum uit 2014 over haar aan minister van Financiën Kenneth Gijsberta heeft gestuurd. Volgens haar bevat het memorandum allemaal onjuiste en eenzijdige notities over haar rol bij de Girobank in 2013. Maar hierdoor kan ze waarschijnlijk geen minister worden. Volgens de advocaat van Scopicenia heeft de bank hiermee haar geheimhoudingsplicht geschonden. Minister-president Eugène Ruggenaat is teleurgesteld over het feit dat er nog steeds geen nieuwe minister van Economische Ontwikkeling is. Dat heeft hij gezegd in een reactie op de ontwikkelingen rond Neisa Scopicenia. Steven Martina nam bijna 2 maanden geleden ontslag en vanaf die tijd is er nog geen nieuwe minister. Tot die tijd neemt financiënminister Kenneth Gijsberta de functie waar. Maar volgens de regering is het goed als er snel een opvolger wordt benoemd. De politie heeft gisteren 2 mannen aangehouden die kort daarvoor een overval hadden gepleegd op Lee's Minimarket in Hueto. Ze hadden een auto gestolen om naar de minimarkt te gaan, maar nog voor ze daar weer in konden stappen was de politie aanwezig. De mannen renden weg, maar werden uiteindelijk opgepakt. De 2 overvallers hadden geld en telefoonkaarten buitgemaakt en zitten nu gevangen. Een 24-jarige man, Sharon Starsky Zimmerman, is gisteren tijdens het zwemmen in zee bij Bokasami overleden. Uit het eerste onderzoek blijkt dat de man tijdens het zwemmen onwel is geworden en als gevolg daarvan heel veel water heeft binnengekregen. Hij is door omstanders naar het strand gebracht, maar het toegesnelde ambulancepersoneel kon hem niet meer redden. Meindert Menky Royer, statenlid voor Corsau Dinostour, mag van zijn partijleider Amparo dos Santos niet mee met de trip naar Den Haag. Verschillende parlementariërs uit Curaçao zijn daar een week en ze praten onder meer met fractievoorzitters van partijen in de Tweede Kamer, met de Raad van State en met de voorzitters van de Eerste en Tweede Kamer. Maar Amparo dos Santos vindt het niet passen dat Royer ook meegaat. Sowieso is dos Santos tegen de vele reisjes van parlementariërs. Maar rond de vorige trip van Royer is nogal wat commotie ontstaan omdat hij ook zijn echtgenote mee had genomen op een reis van parlementariërs. Het team van Jong Holland is afgelopen zaterdag gestrand in de halve finale van de CONCACAF Caribbean Club Shield. Het toernooi waarbij kampioenen van verschillende Caribische landen tegen elkaar strijden. Jong Holland deed het heel goed, maar de club Franciscain van Martinique was toch te sterk. 4-2 werd er verloren. Franciscain staat vanavond in de finale tegenover Robin Hood uit Suriname. Een groep ministers van Financiën van voornamelijk westerse landen werkt aan het instellen van een fonds met $10 miljard. Dat geld moet beschikbaar komen om Venezuela uit de economische en humanitaire crisis te helpen als het land een nieuwe regering krijgt. De Amerikaanse minister van Financiën Steven Mnuchin zei dat op een persconferentie. Hij wil dat met het geld de handel van Venezuela weer kan worden aangewakkerd. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.